grand-mère, il y a ma pasteur. Ebenezer otonda na bolingo. Père Céleste, tu es réellement le bon papa. Commencé 2014, le 1er janvier, arrivé à 2014, le 31 décembre, Père, ce n'est que ta bonté, ce n'est que ton amour, ce n'est que ta grâce. Voilà pourquoi nous sommes venus célébrer ton amour et ta grâce. Voilà pourquoi nous sommes venus proclamer ta fidélité. Tu es bon Seigneur, tu es merveilleux. En ce jour de 31 décembre, nous ne reconnaissons que toi, El Shaddai. Venu en fête, pas pour se réjouir de notre corps, mais se réjouir parce que tu es notre Dieu. Tu es notre bannière. En ce jour de 31 décembre, c'est ton nom que nous élevons. Voilà pourquoi, Maître, sois réellement le maître de cette soirée. Sois réellement le maître de toutes les choses qui vont se dire en ces lieux. Saint-Esprit, ami fidèle, la promesse par excellence, inspire-nous, conduis-nous, que le Père soit élevé, que le nom de Jésus soit élevé. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Acclamons le Seigneur. Bien-aimé, si vous allez, Geef u de plek waar je bent. tolingi to tinate nzembo ibana pour losambela. We willen niet dat we nog iets... Kanisa, zwata reflexo ya année. Neem de tijd van, ga kijken hoe het jaar is gegaan. Ne on peut ça mutu merci so apesi loko. Hoe je iemand dankjewel zegt dat je iets heeft gegeven. Balo to bolanzambe. Begin je God op te heffen. E uta na mutema na yo. Vanuit je hart mogen komen. Oza elongia fête. De persoon die gezegd heeft van het feest. Banda ko bisaba bakitoko pa na nzambe. Begin mooie woorden te spreken voor God. Banda ko tombola ye. Begin hem op te heffen. Banda ko pesa ye merci. Begin hem dankjewel te zeggen. Oza la famille na yo. Die in jouw familie heeft L'église gedaan. na In yo. jouw kerk. Na libota na yo. In jouw gezin. Toto boli nzambe We wana. heffen deze God op. Papa ne suis liboso na yo nzambe maramu. Na epa na yo alpha omega. Mokonzi na pema na epa na yo Ebenezer te mazali awa. Omniscient, omniprésent, omnipotent. Na liboso na yo nzambe. Ata mabolo nga motema na ngai efukami liboso na yo. Monene na yo eleki. Malamu na yo elekelaka ngai. Nzambe abatelaka. Nzambe aepana biso bariske. Nzambe alongisinga bitumba ya 2014. Mingi bakufi. Mingi barefule bango. Mingi baza bahopitau na baboloko. Mingi baza baguerre. Mingi baza malade. Baza mauvaise santé. Nzambe na leki oyo eloko moko te. Ezaka mawa na yo. Merci parce qu'on peut se une bonne église. On va dire la pasteur na ngai. Bandeko na ngai. Ma maman église. Ma papa église. Ma jeune bébé na église. La question merci. Merci pour la liberté na ngai Nzambe na ngai. Merci pour la santé na ngai. Oza malamu Nzambe na ngai. Na tomboli yo Nzambe. Dieu de grandes choses. Nzambe oza ma destination na divine Nzambe na ngai. Na pamboli yo Nzambe o loboko na Nzambe poussete. Et comme partout. Nzambe o ayokaka. Nzambe o yamonaka. Dako élevé yo Nzambe. En ces derniers jours de l'année 2014. Nzambe te okote na banque céleste. Pendant que je chèque, il y a 365 jours. Donc on joue chèque. Il y a 365 jours. Donc on joue encore na yo moko Nzambe na ngai. Et pas à votre utilité. Chèque wana yo fait ça à votre Nzambe na ngai. Merci pour ce que vous décoller. La destination de votre Nzambe na ngai. Donc on dit peuple à mon Nzambe. Donc on vole la yo Nzambe. Donc on prime la yo. Destination 2015 avec victoire. La passion merci. La Nyon Sosa Nangaba 2014. Comme on est le 1er janvier. Il est le 31 décembre. La tombolio Nzambe na Nguya. La tombolio Mokozi na Ngai. La tombolio Elonga na Ngai. Sois le coup papa na Ngai.
op dit moment waar we nu zijn, nous allons demander à notre Dieu gaan we onze Vader vragen, aan onze God, pardon de nos péchés. gaan we over onze zondes. Nous allons nous humilier devant We Dieu. gaan voor onze God knielen. Regarde comment est-ce que tu as marché Kijk, durant je hebt toute l'année. gelopen gedurende heel het jaar. Regarde avec qui tu as un problème. Kijk met wie je een probleem hebt. Regarde ton cœur. Kijk naar je hart. N'entre pas dans l'année 2015 Ga niet in 2015 avec une attitude qui ne donne pas gloire à met Dieu. een houding die geen glorie geeft aan God. Humilions-nous devant Dieu Laten we ons pour que l'année knielen prochaine dat volgend jaar, puisse entrer avec un cœur ouvert, dat je met een goed jaar mag sans ingaan. problème avec quelqu'un. Zonder probleem met een persoon. Demande pardon à Dieu Vraag God pour tout ce que vergiffenis tu as fait durant toute l'année. voor alles wat je hebt gedaan heel het Demande jaar. pardon à Dieu Ga aan God vergiffenis pour tout vragen. ce que tu as fait aux autres. Wat je aan anderen hebt gedaan. Demande pardon à Dieu Ga vergiffenis aan pour God ce que tu as vragen. fait avant de venir ici. Voor wat je hebt gedaan voordat je hier naartoe Peut-être tu kwam. as injurié. Misschien heb je iets gedaan. Peut-être tu as haï. Misschien heb je gehaat. Peut-être tu as été en colère. Misschien was je boos. Ne permets pas à ton péché de marcher avec toi jusqu'en 2015. Ga ervoor zorgen dat je niet Demandons met je pardon à zonde Dieu, gaat. humilions-nous devant Dieu. Ga vergiffenis vragen aan God. Ga Senga knielen voor de Heer. mawanzambe Vraag likolo om na de genade yo. van de Heer boven ons Loba zijn. nzambe yokelanga mawa. Zeg tegen God, God, Na oyo ik heb gedaan nasalaki met epai ya mij. bato. Wat ik heb gedaan bij mensen. Na oyo bato basalaki nga. Voor alles wat bij mensen Senga hebben mawanzambe aangedaan. mpo na Ga libota na je yo. genade vragen van God. Kokota na lisumu moko te na Ga niet 2015. met één zonde in La Bible 2015. dit quand tu demandes pardon, De Bijbel zegt wanneer il est juste et fidèle dan is pour hij te trouw. pardonner. Om jou te vergeefnis te Si tu peux vragen. t'agenouiller, tu peux Als je wilt t'agenouiller. knielen, ga knielen. Aza nzambe, Hij is God. yale kaka te. Hij gaat niet zomaar voorbij. Kanisa bamisu baza baaveugle. Er zijn sommige mensen die zijn Balingi blind. bamona bafeu Ze d'artifice. wouden vuurwerk zien, maar ze kunnen niet Balingi zien. bamona bilamba bacouleur Ze lokola wouden biso. kleren kijken, Mais baza kleuren azomona te. maar ze zien het niet. Humilions-nous devant Ga voor de Dieu. Heer knielen. Père éternel, Dieu tout-puissant, Maître du ciel et de la terre, toi qui détiens la vie de l'homme et le souffle de vie, oui, je viens m'humilier devant le trône de grâce. Je reconnais que je suis pécheur. Oui, j'ai péché durant toute l'année 2014. Namaloba nanga inzam, à cause de mon regard, kotala nanga, koyoka nanga, koloba nanga, banzela na tambolaki. Yawe nzam, lolendo ya nzoto, lolendo ya molimo, limbisa ngai, dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Infidélité na musala na yo, infidélité na bangagement nanga. Yawe nzam, nasumugai contre mon frère, nasumugai contre ma soeur, nasumugai contre bana nanga, nasumugai contre moi sinanga, nasumugai contre l'église, même on a évité, nami kiti sinzam, pour qu'année 2015, na côté yango, sans tache, ni ride, Père de gloire, à tout moment zam, oh makanisi nanga, et c'est Pélisaki ote, à tout moment zam, oh maloba nanga, et pesaki lokumu te, Yawe limbisa, Yawe kotala mabunga na biso te, kotala mon frère wa inaki te, kotala o atongaki te, kotala o alobaki mabe te, Shamala basaya, Rima masanda, nous nous humilions devant toi, pardonne nos iniquités, pardonne nos péchés mon Dieu, mitema na biso, et sans flaque d'orgueil, haine nzambe, etalaki mitema na etonaki, na mitema na biso, koina kotonga, kofinga nzambe, e papa, limbisa masumu na biso, limbisa mabe na biso, yawe tokoza dende année 2015, na bosantu na yo, nous voulons entrer dans la sainteté, avec la purification qui vient de ta parole. Pardonne-nous Seigneur, à tout moment que ndekolanga amwasi, ainaki ndekona ye, ndekolanga mobali, ainaki ndekona ye, limbisa mabe na biso. Papa, il est arrivé
Il y a eu des moments où on a dit que on a déconnecté. On a dit que on a été. On a dit même comment la photo a été. Limbisa ma belle abisso. Toblongo banité zam. Par infidélité dans tous les domaines. Limbisa mutunyoso. Voilà qui est fidèle. Ne malobanayo. Infidèle. Ne engagement. Infidèle. Maman Moseka et les enfants. Réponds ta miséricorde dans la vie de tous tes enfants. Oui, dans l'équipe dirigeante Mopimba. Il y a un faillon land de le monde. Il y a Bassali dans le monde. Dans le nom tout puissant de Jésus. Il y a un couple nanga. Nabana nanga. Na couple à Bombono Joslayana. Bassali non se tombe là dans Rotterdam. Dans Hollande de le monde. Oui papa, nous implorons ta miséricorde. Viens nous pardonner. À tout moment, Seigneur, que nous n'avons pas glorifié ton nom. Et Marie, que tu es dans la présence là, même si Marie, c'est là qu'on fout mon maté. Voici Seigneur Jésus. Oui, bien-aimé, nous allons demander maintenant le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Sur la croix de Golgotha, et là ta salle, et là ta motonyoso. Et là, ta banane bisso. Et là, ta mabota na bisso. Tout dans la pluie blanche et la neige. Oui, Chamalosa. Wandara, Balarosi. Yobobo Saka. Makilana et Yesu. Ils ont contrôlé la salle. Contrôlé le bâtiment. Ils ont la iniquité. Ils ont la péché. Manosa. Mandara la saya. Mandara la bosa. Makila mwana pape, kosoko la nyoko tokolia, nyonso tokomela, yamanosa, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, Pesa Nzambe merci, Pesa Nzambe merci, dis merci à Dieu, pour la mes enfants, mon église, mes frères et sœurs, des serviteurs, des servantes, nous avons mis cette année, nous te disons merci. Yamano Saya, Yemesaya Masia, Mamero Sata. Oh, gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, les maîtres. Mesdames, messieurs, tous ensemble. Attention, ça va démarrer. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bonne année.
S'il vous plaît, deux mélangez. Nous partageons ensemble. Et puis voilà. Vers 2015, on va ensemble. On s'en met là qui est de l'émission, mais on connaît sous les de Dan gaan we onze God spreken. 0. 0. Je vous rappelle que Ik herinner ton jullie, compte na banque comme en 2015, zijn ton vite cash comme monté dans les 365 jours. Et voilà dans ta poche. 2. 2. Tonton Moyo encore? We komen omhoog. Il faut opérer cela pour tout le monde. Je moet eens iedereen proosten.
Bonne année. Gelukkig nieuwjaar, gelukkig nieuwjaar. Et bonjour. Parce que Tokomina Tongo, nous sommes déjà le matin. We zijn nu in de ochtend. Je vais vous demander de vous asseoir dans le nom de Ik Jésus. wil je vragen om te gaan zitten in de naam van Jezus. Nous voulons écouter la parole de We Dieu. willen het woord van God luisteren. Parfois, on se demander, mais comme sous parole. Soms kun je gaan afvragen, het was een feest, maar nu moeten we gaan ze toch spreken. Je voulais assez que nos enfants prennent place Ik wil graag dat de kinderen plaats gaan nemen. et que chacun de nous trouve sa place. En dat ieder van ons zijn plek vindt. Alléluia. Amen. Je disais que vous allez vous demander pourquoi on nous a dit qu'il y a la fête. Ik zei nog, je zal zich afvragen, ze zeiden dat er een feest was. Mais maintenant, on veut écouter la parole. Maar nu willen ze gaan prediken. Chacun de nous avant de venir, Ieder van ons, voordat je hier naartoe kwam, vous avez regardé les télés. je hebt naar tv gekeken. Qu'est-ce qui s'est passé dans tout le pays du monde? Wat allemaal gebeurd is in alle landen in de wereld. Nous qui sommes en Hollande, Wij die in Nederland zijn. le roi de la Hollande a fait un discours. De koning van Nederland heeft gesproken. A souhaité baver na peuple nyonso bavandi na Hollande. Hij heeft het beste wensen toegewenst aan iedereen die in Nederland woont. Et puis a fait discours pour l'année prochaine, année 2015. Hij heeft ook dingen gesproken voor het jaar 2015. Na landiango na France, Ik heb landiango na Amérique, Ik heb in Frankrijk gekeken. Afrique. Ik heb televisie van tout le Afrika. président du monde, Alle president van de wereld. tout le roi, Alle koningen. ba prince, Alle prinsen. ba obazo diriger monde, Alle mensen die de wereld leiden. ba pesi ba vœu. Ze hebben het beste Et wensen puis ba gewenst. lobby maloba, En ze hebben dingen pour na makambo gesproken. koya na 2015. Voor wat 2015 betreft. Mais maintenant par rapport à nous chrétiens, Maar nu wat ons betreft. nous avons le roi des rois. Wij hebben de koning des koningen. Ça veut dire il est au-dessus de tout le roi. Dat wil zeggen dat hij boven alle koningen is. Il est au-dessus de tous les seigneurs. Hij is boven alle heren. Il est au-dessus de tout le Hij président. is boven alle presidenten. C'est pourquoi il veut aussi nous parler, nous adresser quelque chose Daarom wil hij ook iets tegen ons zeggen. pour l'année 2015. Voor het jaar 2015. C'est bien de fêter, Het is goed om te vieren. c'est bien de manger, Het is goed om te eten. c'est bien de danser, Het is goed. Dansen is goed. mais il est plus mieux Maar het is nog beter d'écouter les conseils de Dieu om naar de raad des heren te luisteren. pour que nous puissions réussir cette année 2015. Zodat wij het jaar 2015 succesvol kunnen zijn. Nous avons vu beaucoup de personnes commencer mais n'ont pas terminé. We zagen veel mensen die begonnen waren maar niet geëindigd zijn. Amen. Ya liboso na lingina adressé ba meilleur vœu et outil pa ya pote tambulukoki. Als eerste Le visionnaire ya Efai na wil monde. ik de beste wensen die vanuit Apostel Tambulukoki komt, die visionair is. Ensemble na mama Moseka na famille Mobimba. Samen met zijn vrouw Moseka en de hele familie. Balobi meilleur vœu bonne année 2015.
2015. Wensen ze ons beste Est-ce que wens. tu yambi ba salutation à gelukkige visionnaire notre nieuwjaar. papa? Ontvangen wij zijn groeten. Amen. Deuxième chose, De tweede, annoncer biso message o euti pa na Nzambe par rapport à l'année 2015. en hij gaf de boodschap die vanuit de Heer komt voor het jaar 2015. Alobi ke Nzamba ebisie, Hij zei dat God zei, l'année 2015 het jaar 2015 est une année de la démonstration is een jaar van demonstratie de l'amour de Dieu van de liefde van God par les actes door daden et les données en door middel van geven ainsi que la prière. en door het gebed. Donc Dieu Dus God a consacré cette année heeft dit jaar gegeven et c'est l'année ya démonstration à bolingo. zodat het een jaar kan zijn van demonstratie, van het tonen van liefde. Olakisa bolingo na yo Zodat je liefde kan tonen na misala door middel pe na van losambo. van je daden en van het gebed. Et Nzamba pesie En God gaf hem, Marc chapitre 12, Marcus hoofdstuk 12, les versets 30 à 31. vers 30 tot en met 31. Bien aimé, ça c'est plus important que tout le reste et attend. Geliefde, dat is belangrijk, dat is de Peut-être que vous belangrijkste tijd. avez Misschien denk je, oh, ik moet gewoon dansen, ik moet feest vieren, maar je begrijpt niet wat er nu gebeurt. Marc 12, Het boek van Marcus, hoofdstuk 12, 30 à 31. vers 30 tot en met 31. La Bible dit, De Bijbel zegt, et tu aimeras le Seigneur ton Dieu jij zal de Heer jouw God lief hebben de tout ton cœur, met heel je hart, de toute ton âme, met heel je ziel, de toute ta met pensée heel je gedachten, et de toute ta force. met heel je kracht. Voici le second commandement. Le second. Zie nu de tweede verbod. Ça c'est le verset 31. Nu in het vers 31. Voici le second. Zie de tweede. Tu aimeras ton prochain Je zou je naaste lief hebben comme toi-même. zoals je jezelf lief hebt. Il n'y a pas d'autre commandement plus grand que cela. Er is geen enkele bevel die groter is dan deze. Ça c'est le message que Dieu nous donne pour l'année 2015 au travers l'apôtre Dat is Tambouko. de boodschap dat God ons geeft voor 2015 door middel van via apostel Tamboukoki. Jean chapitre 15 verset 13 à 12. Johannes 15 vers 15. 12 à 13. Chapitre 15 12 tot en verset met 12 à 13. 13. Hoofdstuk Pardon. 15 vers 13. 12 tot en met 13. Jean 15, 12 à 13. Johannes 15, 12 tot en met 13. C'est ici mon commandement. Zie hier mijn gebod. Aimez-vous les uns, Heb elkander lief. les autres, Heb elkander lief. comme je vous ai aimé. Zoals ik jullie lief heb gehad. Il n'y a pas de plus grand amour Er is geen grotere liefde que de donner sa vie pour ses amis. dan je leven te geven, je leven geven voor je vrienden. Dieu nous dit, God zegt aimons-nous les uns et les autres. dat wij elkander lief moeten hebben. Aime ton frère, Heb je broer, je naaste aime lief. ta soeur, Heb je zuster, je broer aime lief. tes enfants, Heb je kinderen lief. aime ton mari, Heb je man lief. aime ta femme, Heb je vrouw lief. aime ta famille, Heb je familie lief. comme Jésus nous a aimés. Zoals Jezus ons lief heeft gehad. Et il dit, il n'y a pas de plus grand amour En hij zei, er is geen grotere liefde que de donner sa vie pour ses amis. dan je leven geven voor je vrienden. Vous connaissez que c'est que la vie, Jullie weten wat het leven is. le manger, Het le eten, boire, drinken, le vêtir, het kleden, l'argent, geld. tout ce que vous avez, Alles wat je hebt, donnez pour ses amis. geef het voor je vrienden. 1 Jean chapitre 4, 1 Johannes hoofdstuk 4, verset 11 à 12. vers 11 tot en met 12. Ce sont les versets que Dieu nous a envoyés Dat zijn de Bijbelversen dat God ons gegeven heeft au travers de son serviteur l'apôtre. via zijn dienaar apostel. 1 Jean 4, 11 à 12. 1 Johannes 4, 11 tot en met 12.
La Bible dit, De Bijbel zegt, bien-aimés, geliefde, si Dieu nous a ainsi aimés, als God ons op dat manier lief heeft gehad, nous devons aussi nous aimer les uns les autres. moeten wij ook elkander lief hebben. Personne n'a jamais vu Dieu. Niemand heeft ooit God gezien. Si nous nous aimons les uns les uns, Als wij elkander et les lief autres, hebben, Dieu demeure en nous. dan verblijft God in ons. Et son amour est parfait en nous. En zijn liefde is volmaakt in ons. La Bible dit, De Bijbel zegt, si Dieu nous a aimés, als God ons lief heeft gehad, nous devons nous aimer les uns les dan autres. moeten wij ook elkander lief hebben. Mutu moko te amona nzambe, Niemand heeft ooit God gezien. mais soki olingi oyo aza pembeni na yo, Maar als je je naast lief hebt, c'est alors que l'amour de Dieu va demeurer en nous. het is dan dat Gods liefde in ons zal verblijven. Efai, Cette année 2015, dit jaar 2015, montre l'amour à ton frère. toon liefde aan je broeder. Montre l'amour à ta soeur. Toon liefde aan je zuster. Montre l'amour à ton pasteur. Toon liefde aan je pastor. Montre l'amour au visionnaire, Toon liefde aan de visionair. aux membres de ta famille, Aan de mensen van je familie. à ton entourage, Aan de mensen in je omgeving. même à ceux-là que tu ne connais pas. Zelfs mensen die je niet kent. Comment est-ce que tu peux dire que je prie, Hoe kan je zeggen, oh ik bid. mais celui qui est à côté de toi, tu ne l'aimes ou pas? Maar je haat degene die naast je is. Alléluia. 1 Jean toujours chapitre 4, Nog steeds in 1 Johannes hoofdstuk 4. maintenant le verset 7 à 8. Nu is vers 7 tot en met 8. Bien-aimés, Geliefde, aimons-nous les uns les autres, laten we elkander lief hebben. car l'amour est de Dieu. Want de liefde komt van God. Et quiconque aime est né de Dieu En wie lief heeft, is uit God geboren. et connaît Dieu. En die kent God. Ici, je peux demander à tout le monde, tu connais Dieu? Hier kan iedereen Pastor Lampen, hij vragen, heeft ken je iets God? Iedereen gaat zeggen, oh ik ken God. La Bible dit, De Bijbel zegt aimons-nous les uns les dat we autres, elkander lief moeten car hebben. l'amour est de Dieu. Want de Bolingo eza liefde komt ensemble. van God, is van God. Et quiconque aime, Wie lief heeft, il est né de Dieu. Abotami is pa na nzambe, uit pe ayebi God nzambe. geboren en hij kent God. En d'autres termes, Anders gezegd, mutu oyo ayinaka, iemand die haat heeft, abotami pa nzambe te, is pa niet ayebi uit nzambe God te. geboren en kent God ook niet. Alléluia. Toza na fête mais We zijn in de nzambe feest, aza na maloba efa ayebisa maar biso. God heeft woorden die hij ons wil zeggen. Celui qui n'aime pas, Degene die niet lief heeft, dans verset 8, il n'a pas in connu vers Dieu. 8 heeft God niet gekend. Car Dieu est amour. Want God is liefde. Mutu oyo alingaka bandeko te, Dus iemand die anderen niet lief heeft, balobi ayebi nzambe te. de Bijbel zegt dan, hij kent God niet. Nzambe aza bolingo. Omdat God liefde is. Soki otala motema na yo, Nu onderzoek goed je hart. natala motema na nga, Nu moet ik mijn hart onderzoeken. eske nalingaka ndeko na nga? Heb ik mijn naaste lief? To haine eza na motema, Of is er haat in mijn hart? to jalousie eza na motema, Of is er jaloezie in mijn to hart? kanda eza na motema. Of is er boosheid in mijn hart? Alléluia. Et mais tango tokobima awa, Maar wanneer we hier tobandesaka weggaan, 2015, iedereen is oye. blij. Oh, 2015, oh jee. Na 2015 nzambe apesi deja Maar voor horaire, 2015 programme, God agenda. heeft al een agenda gegeven, een programma gegeven. Enfin toujours na 1 Jean 4 place 4 oza. Nog steeds in 1 Johannes hoofdstuk 4. Tomo azoloba pasteur pe aloba rapidement tolia tobina po Iemand anders zei, oh laat die pastor nou opschieten zodat we kunnen eten en drinken. 1 Jean chapitre 4 verset 20 à 21. 1 Johannes 4 vers 20 tot en met 21. N'ayez pas peur, vous allez danser et vous serez fatigués. Wees niet bang, jullie zullen dansen, jullie zullen moe worden. Jezus zal ons op zijn rug zetten, ik zal ook mijn kinderen op mijn rug zetten. We zullen moe worden daarna. Si quelqu'un dit, Als iemand zegt, j'aime Dieu, ik heb God lief. et qu'il haïsse son frère, En hij haat zijn broer. c'est un menteur. Dan is zo iemand een leugenaar.
Car celui qui n'aime pas son frère qu'il voit, Want degene die zijn broeder die hij ziet niet lief heeft, comment peut-il aimer Dieu qu'il ne voit pas? hoe kan hij God lief hebben die hij niet ziet? Alléluia. Zoals het geluid buiten klinkt, zo is het ook in onze harten. Si quelqu'un dit, Als wanneer iemand zegt, si le pasteur José dit, als pastor Joseph j'aime zegt, Dieu, oh ik heb God lief, et qu'il haïsse son frère, maar hij haat zijn broeder, c'est un menteur. dan is hij een leugenaar. Car celui qui n'aime pas son frère, Maar degene die zijn broeder niet lief heeft, qu'il voit, die hij ziet, hoe hoe kan hij God lief hebben die hij niet ziet? Alléluia. Geliefde, kijk naar degene die naast jou zit. Zie je degene die naast je zit? Je zal geskandaliseerd zijn. Maar ik vertel je dat is God. Alléluia. Amen. Parce que Jésus, Want Jezus, c'est l'esprit qui avait porté un corps. Dat is de geest die het lichaam droeg. Dans Nazareth. In Nazareth. Maintenant Jésus, maar nu Jezus, on ne peut plus le voir comme ça. Je kan hem niet meer zien. Il habite en nous. Hij woont in ons. Quand je vois mon frère, wanneer ik naar mijn broeder kijk, quand je vois ma soeur, wanneer ik naar mijn zuster kijk, je vois Jésus. Zie ik Jezus. Je kan zeggen, oh, hoe zij eruit ziet. Nee, God heeft het lichaam van de mensen gedragen. Het is niet zo fijn, hè? Et nous avons de lui ses commandements. En wij hebben van hem zijn bevel gekregen. Et celui qui aime Dieu aime aussi d'abord aime son frère. Dus wij hebben van hem een bevel gekregen dat degene die God lief heeft, moet eerst zijn naaste lief hebben. Ik dacht, oh, 2015 is een jaar om opgeheft te worden. Amen. Et dernier chapitre. De laatste hoofdstuk. 2 Jean. Het boek van 2 Johannes, hoofdstuk 5. Écoutez. Vers 5. Et maintenant, ce que je te demande, Kyria, non comme te prescrivant un commandement nouveau, mais celui que nous avons eu dès le commencement, c'est que nous nous aimions les uns et les autres. La parole de Dieu. Amen. Amen. Ça, c'est le message de l'apôtre Tambuluko. Dat is de boodschap van die afkomstig is van apostel Tambuluko. Pour l'année 2015. Voor het jaar 2015. Est-ce que nous pouvons acclamer la Kunnen wij parole applaudisseren voor Gods woord? toute ta vie. Jouw hele leven. Pendant l'année 2015, gedurende het jaar 2015. Il faut vérifier selon ce passage. Je moet elke keer deze Bijbelvers gaan bekijken. Alléluia. Amen. Verset biblique autopécie. Dus de Bijbelvers die wij gegeven hebben, moet je dat bekijken. Maintenant, qu'est-ce que Dieu veut nous parler Maar wat pour wil de nous Heer aujourd'hui? voor ons vandaag zeggen? Dieu veut nous parler. God wil spreken. Qu'il y a de l'espérance pour ceux qui vivent. Dat er is hoop voor allen die leven. Il y a de l'espérance. Er is hoop pour ceux qui vivent. Voor allen die leven. Est-ce que tous en la salle? Zijn we wel aanwezig? Amen. Veel mensen willen alleen maar luisteren naar Jezus. Zet mij op uw rug. God is ons komen vertellen. Il y a de l'espérance pour ceux qui vivent. Dat er is hoop voor allen die leven. Josué chapitre 1. Joshua hoofdstuk 1. Je commence au verset 1. Ik begin bij vers 1. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tout ce peuple, pour entrer dans le pays
que je donne aux enfants d'Israël dans l'année que je donne à Ephaï. Tout lieu que foulera la plante de votre pied, je vous le donne. Comme je l'ai dit à Moïse, vous aurez pour territoire depuis le désert et le Liban jusqu'au grand fleuve, le fleuve de l'Euphrate, tout le pays des Essiens et jusqu'à la grande mer vers le soleil couchant. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Alléluia. Amen. Nazomona toza musika. Toza la au. Amen. Dat wij heel ver weg zijn, laten we aanwezig zijn, laten we hier zijn. Toza la distraite. Laten wij niet afgedwaald zijn in onze gedachten. Na evi makambo nazoloba. Ik weet wat ik zeg. Message oyo. Deze boodschap, Nzambe mutapesi biso ya. God heeft het aan ons gegeven. Omoita unazotanga. Weet je, wanneer kan het Peut-être lezen penser no eza musika. zijn gedachten ver weg. Mais yoka maloba oyo ko sunga yo na 2015. Maar luister naar deze Les woorden, enfants, zal je helpen in 2015. on est en train d'enseigner la parole. Celui qui dérange, on va les classer là-bas. We zijn het prediken, dus degene die niet luistert, die C'est le zal culte d'abord. buiten. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Niemand zal voor jou weerstaan zolang je leeft. Je serai avec toi Ik zal met je zijn, comme j'ai été avec Moïse. zoals ik met Mozes was. Je ne te délaisserai point. Ik zal je nooit verlaten. Je ne t'abandonnerai point. Ik zal je nooit verlaten. Fortifie-toi et prends courage. Heb moed en wees sterk. Car c'est toi Want het is jou qui mettras ce peuple en possession du pays que j'ai juré à leur père de leur donner. Het is jou die deze volk naar het land zal brengen die ik beloofd had aan jouw voorvader om aan ze te geven. Fortifie-toi seulement et bon courage. Heb moed. En agissant fidèlement selon toute la loi que Moïse, mon serviteur, t'a prescrite, et ne t'en détourne ni à droite ni à gauche, afin de réussir dans tout ce que tu entreprendras. La parole de Dieu. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, c'est un message très puissant Geliefde, dit is een krachtige boodschap qui va bouleverser nos vies pendant cette année. die onze leven zal veranderen of laten schudden voor het jaar, gedurende het jaar 2015. La Bible dit, De Bijbel zegt, la vie et la mort het leven en de dood se trouvent au pouvoir de la langue. bevindt zich in de macht van de tong. Mutu nyonso akolinga, Dus iedereen die zou willen, akolia mbuma na yango. zal de vrucht daarvan eten. Nalobi ke nzamba ekoyebisa biso, Ik zei nog, God is ons komen vertellen il y a de l'espérance pour ceux qui vivent. dat er hoop is voor allen die nog leven. Ça veut dire que 2014 est l'équipe. Dat wil zeggen, 2015 is voorbij. Janvier 2014 est l'équipe. 2015 januari is voorbij. Décembre 2014 est l'équipe. December 2014 is voorbij. Tokoti na 2015. We zijn nu in 2015. Comme na kufite. Maar omdat ik niet dood ben Comme tu gegaan. n'es pas mort. Omdat je niet dood bent gegaan. Dieu te dit, God zegt tot je il y a de l'espérance dat er is nog hoop pour ceux qui vivent. voor allen die leven. Parce que la Bible dit, Want de Bijbel zegt, l'espérance ne trompe point. hoop die mislukt nooit. L'espérance est la confiance. Hoop is het vertrouwen. Tu es en train d'attendre une bonne chose Je bent iets aan het verwachten. Je que verwacht, tu n'as pas vu l'année je 2014. verwacht iets dat je in 2014 Mais niet de la gezien part hebt. de Yehoshua Yamashiach, Je verwacht iets vanuit de Heere God. Jésus-Christ de Nazareth, Jezus Christus van Nazareth. il te dit, Hij zegt tot je. Elikia ezapona ba oba zo pika. Hij zei hoop is voor allen die leven. Pourquoi Dieu dit cela? Waarom zegt God dat? La Bible dit, De Bijbel zegt, Dieu n'est pas le Dieu des morts. God is niet een God voor Il est le doden. Dieu des Maar vivants. hij is een God voor de levende Et mensen. Ecclésiaste ajoute, En het boek van Ecclésiaste ajoute, het boek van Hooglied zegt,
Alobi. Het boek van Hooglied zegt. Moi ozana bomoi. De hond die leeft. Aleki lion munene wa kufi na vallei. Is beter dan de leeuw die dood is. Soki ba riche ba kufi na 2014. Als de rijke mensen zijn doodgegaan in 2015. Soki ba plus belle que yo ba kufi. Als de mooiste zijn doodgegaan in 2014. Als de knaapste zijn doodgegaan in 2014. Als grote en mannen van God zijn doodgegaan. Oh, pas we hebben vaker naar deze dingen gehoord. Zoals ik hier sta, ik ben iemand anders. Omdat God heeft in zijn lijst gekeken. Hij zei deze persoon verdient om nog te blijven leven. Dat is Alpha. Ik wil je naam zo noemen. Alléluia. La Bible dit. De Bijbel zegt. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel. Na de dood van Mozes, de dienaar des Heren. Moïse mosali anzambe me akufi. Mozes, dienaar van God, maar is gestorven. Maar jij en ik, we leven nog. Après sa mort. Na zijn dood. Quand on parle d'après. Wanneer er gesproken wordt over ça veut dire qu'il y avait un avant. Dan betekent dat er was een voor. Quand on parle d'après. Wanneer men over naast heeft. Postérité attend. Dat is iets dat toont de tijd. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel. Dus na de dood van Mozes, dienaar des Heren. Après. Na. Daarna heeft God hem tegengekomen. Je zal zien dat God zegt. In het boek van Genesis 22. 1 à 2. 1 tot en met 2. Après ces choses, na deze dingen, Dieu mit Abraham à l'épreuve. God heeft Abraham in verzoeking gebracht. Donc il y a un après. Er is een na. Après la mort. Het is altijd iets na de dood. Il y a aussi un après. Er is ook. Après ces choses. Na dingen. Abraham à l'épreuve. Na dingen waarvoor God Abraham in verzoeking bracht. Hij vroeg hem zijn enige zoon. Donc il y a un autre après que Dieu te demandera ton fils unique aussi. Er is ook een na waar God zal komen, jouw enige zoon zal vragen. Et quand vous allez dans Apocalypse 4 verset 1. En als je gaat naar de Openbaring 4 vers 1. La Bible dit après cela. De Bijbel zegt nadat. J'ai regardé. Ik keek. Et voici une porte était ouverte dans les cieux. Nadat ik keek en ik zag een deur open in de hemel. Il y a un autre après. Er is ook een na. Pour que tu puisses regarder. Er is ook een na en een omstandigheid. Zodat je kan kijken, want er is een deur open in de hemel, niet op aarde. De deuren kunnen dichtgaan. In 2014. De deuren konden dichtgaan in 2014. Hier op aarde. Maar in deze nacht. God zegt, er is een deur open in de hemel. Oh, mensen houden niet meer van mij. Ze willen niet dat ik bij hun thuis kom. Er is een deur die open is gebleven, dat is de hemel. En wanneer de deur open gaat, niemand kan het dichtmaken. Alléluia. La Bible dit. De Bijbel zegt. Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel. Na de dood van Mozes, dienaar van God. L'Éternel dit à Josué, fils de Nun. Zei tot Joshua. Serviteur de Moïse. Dienaar van Mozes. Moïse, mon serviteur, est mort. Maar Mozes, mijn dienaar, is dood. Cette nuit, deze nacht, je suis venu t'annoncer. Ik ben je komen vertellen. Que Moïse, dat Mozes, serviteur de l'Éternel, de dienaar des Heren, il est déjà mort. Hij is al gestorven. Hoe kan je dat zeggen? Mozes is al lang dood. Joshua, est-ce qu'il y a une place en matanga Moïse? Was Joshua niet bij de rouw van Mozes? Hij was er wel. Maar God kwam hem tegen na de dood. Alléluia. Amen. Moïse était celui qui était
choisi. Mozes was degene die gekozen was. Avant sa naissance, Dieu avait annoncé par les prophètes. Voor zijn geboorte, God had het al verkondigd Il y via aura de un grand profeten. prophète en Dat Israël. er zal een grote profeet in Israël zijn. Moïse est sorti de la famille de Lévi. Mozes kwam uit de stam van Levieten. Papa na maman na Lévite. Zijn vader en zijn moeder zijn Levieten. Moïse est un grand leader. Mozes een grote leider. Moïse est un grand guide. Mozes een grote leider. Un grand visionnaire. Een grote visionair. Mutu moko da solola na nzambe face à face lokola Mose. Niemand heeft met zoals Mozes met God gesproken. Personne n'a fait de prodiges et de miracles devant Pharaon et Israël lokola Mose. Niemand heeft zo grote wonderen gedaan voor Farao als Mozes. Mutu moko te apasola maiti lelo lokola Mose. Niemand heeft ooit nog het water laten splitsen in twee, zoals Mozes gedaan heeft. Zadi maye comme aquarium. Het wil zeggen, het water werd aquarium. Bazokatisa na pete bazokatisa. Men kon makkelijk oversteken. Mutu moko te lelo amona buiso anda lokola Mose. Niemand ooit heeft die boom zien branden zoals Mozes gedaan Moïse heeft. était le guide de Josué. Mozes was de leider van Mozes, van Joshua. Hij was een geestelijke vader. Un homme de Dieu. Hij was een man van God. Un grand prophète. Hij was een grote Mais profeet. la Bible dit, Maar de Bijbel zegt, Moïse, serviteur de l'Éternel, est mort. Mozes, dienaar van God, is Ça veut dire qu'il gestorven. peut y avoir un homme. Dat wil zeggen, er kan een man Il zijn. peut y avoir une Er femme. kan een vrouw Il zijn. peut y avoir quelque Er chose kan iets zijn qui vient de la part de Dieu. die vanuit de Heer Et komt. cette chose peut être détruite. Maar dat ene kan ook verwoest zijn. Il était grand leader. Hij was een grote leider. Mais il était mort. Maar hij is dood gegaan. Mais Dieu vient. Maar God komt. Il vient trouver qui? Naar wie komt hij? Celui qui était serviteur de Moïse. Hij kwam naar Josué. degene die de dienaar van Mozes was, Joshua. Soko linzamba kutana na yo. Als je wil dat God je tegenkomt, Lingauza serviteur a batu mususu. wees dienaar van anderen. Nga ndera zabu na sela mutute. Oh, zoals ik ben, ik werk niet voor anderen. Ik ken God, ik praat met God. God kent me. Ik praat, God praat. Ik ga niet dichter bij een pastor. Ik ga niet dichter bij een zuster. Nee, ik zit zelf met God. Maar hier, ze noemen Joshua dienaar van Mozes. Alléluia. Amen. Et Dieu lui dit, En God zei, Josué, Joshua, maintenant, maar nu, mon serviteur est mort. mijn dienaar is dood. Maintenant, lève-toi. Nu sta op. Passe ces jours de toi et tout ce peuple. Steek het Jordaan over, Pour jij en entrer mijn dans le volk. pays que je donne aux enfants Om naar d'Israël. het land te gaan dat ik aan de Israëlieten geef. Bien-aimé, quel moment douloureux. Geliefde, wat een pijnlijke moment. Dieu n'est pas venu rencontrer Josué pendant la maladie de Moïse. God is niet bij Joshua gekomen wanneer Mozes zogenaamd ziek was. Ni pendant un petit problème. Of in de problemen. Ni pendant une difficulté. Of in de moeilijkheden. Dieu est venu rencontrer Josué. Maar God kwam bij Joshua Après la mort. na de dood. Quand on parle de la mort, Wanneer wij over de dood ça hebben, veut dire qu'il n'y a plus de vie. dat betekent er is daar geen leven Quand on meer. parle de la mort, Wanneer wij over de dood hebben, ça veut dire on parle du ténèbre. dat betekent dat wij over de duisternis On hebben. parle du chaos. We spreken over het On parle de chaos. la sécheresse. We spreken over de droogte. Quelque chose qui a cessé d'exister. We spreken over iets die niet meer bestaat. Quand on parle de la Wanneer mort, wij over de dood hebben, ça veut dire que tout est fini. dat wil zeggen alles is Il n'y a plus afgelopen. d'espoir. Er is geen hoop Il meer. n'y a plus Er is d'espérance. geen hoop C'est meer. à ce moment-là Het is op dat moment que Dieu est venu rencontrer dat Josué. God Joshua was Oh, tegengekomen. quel moment difficile. Wat een moeilijke tijd. Pendant que Ozomona, Terwijl je ziet, Finanga, oh mijn ils ont leven, marché sous het terre. gaat niet meer goed. Mutoza Kelikia, Degene die onze hoop was, Mobayo Natela de Kitolo, man waar ik la trots op femme was, que j'aimais beaucoup, de vrouw die ik lief le had, travail que j'aimais het beaucoup, werk die ik lief had, le ministère que j'ai de mis de bediening l'espoir. waar ik mijn hoop heb gebouwd, het geld waar ik al mijn hoop
gezet. Het is dood. Maar het is op dat moment dat God naar jou toe komt. Om jou woorden van hoop te geven. Wat een moment. Après la mort de qui? Na de dood van wie? Van Mozes. Grote leider. Après le passage de 2014. Na het oversteken van 2014. Ik had iets gehoopt. J'attendais la victoire. Ik had overwinning gehoopt. In 2014 het huwelijk. Ik verwachtte werk. Ik verwachtte bediening. Ik verwacht dat ik opgeheven werd. Maar ik heb het niet gezien. Maar nadat de Heer is vannacht gekomen. Hij is ons komen vertellen. Mozes is dood. Yes. Moïse est mort. Mozes is dood. Le grand leader. De grote leider. Degene waar Joshua als een hoop had gevestigd. Degene waar je naar kind die zei, oh deze man zou mij vooruitbrengen. Maar God zegt hij is dood. Il est mort. Hij is dood. Après la mort de qui? Na de dood van wie? Pas n'importe qui. Niet zomaar een persoon. Maar Mozes. Die van God die gekozen is van God. Farao is doodgegaan door deze man. Iets dat van God is gekomen. Je hebt gebeden in een jaar. God heeft mij deze dingen laten zien. Maar na een tijd. Er is een totale verdwijning. Waarom dan? Omdat je Joshua bent. Omdat je Joshua bent. Omdat ik Joshua ben. Ik weet niet of wij deze woord begrijpen. Josué, fils de Nun. Joshua, zoon van Nun. Mozes betekent iemand die getrokken is uit de zee, uit het water. Joshua betekent Joshua. Jezus. Halleluja. Après cette mort. Na deze dood. Pas un moment facile. Niet in een makkelijke periode. C'était pas un bon moment pour Josué. Het was geen goede tijd voor Joshua. Het rouw was nog niet afgelopen. De wond was nog niet genezen. Maar nu komt God nou zeggen. Hij zei Mozes is al dood. Maar nu jij staat op. Op het moment dat je aan het rouwen bent. God komt je vertellen, sta op. Je zou zeggen, je zal opzeggen. God, ik ben nog niet eens klaar. De duisternisperiode is gekomen in je leven. In 2014. De tijd van duisternis. De tijd van moeilijkheden. De tijd van dood. De tijd van ziekte. De tijd van dat mensen je verlaten hebben. De tijd dat mensen over jou gesproken hebben. De woord is nog niet genezen. Maar God komt je vertellen. Ga niet meer huilen. Blijf niet meer op de grond. Ga niet meer huilen. Mozes is al dood. Maar jij dat je Joshua bent. Sta op. Quel coach. Wat een coach. Comme notre Dieu. Zoals onze God. Il dit mon serviteur a Zakoufi. Hij zei mijn dienaar is al dood. Je kon ook aan God vragen. Een grote leider als hij is doodgegaan en ik dan. Il y a de l'espérance. Er is nog hoop. Pour ceux qui vivent. Voor alle die leven. L'année 2014. Het jaar 2014. Peut symboliser ton Moïse. Kan jouw Mozes zijn. Ton mari. Jouw man. Jouw vrouw. Tes enfants. Jouw kinderen. Tes compagnons. Jouw mensen. Ton travail. Jouw mensen. Jouw werk. Jouw bediening. Ton séjour. Jouw verblijfsvergunning. Alles waar je naar hoopte. Moïse devant toi. Die als Mozes was voor jou. Is voorbij nu. Waarom? Omdat God wil met jou en met mij iets beginnen. Er is hoop voor alle die leven. Hij zegt tot Joshua, sta op. Heb moed.
Weet je waarom? Parce que quand vous êtes déçu Want wanneer je teleurgesteld bent par les gens, door mensen, la première des choses c'est le het découragement. eerste is dat je ontmoedigd wordt. Oh, zij, oh, wat heb ik haar aangedaan? God wist dat ontmoediging zou komen bij Joshua. Hij kwam hem zeggen, sta op. Steek het Jordaan over. Jij en deze volk. Om het land in te gaan dat ik de kinderen van Israël beloofd heb. Ik wil ons zeggen. Le Jourdain devant nous. Dat er is een Jordaan voor ons. Je vais nous annoncer. Ik wil ons vertellen. Qu'il y a un pays. Er is een land. Que Dieu nous donne en 2015. Dat God ons geeft in 2015. Je vais nous annoncer. Ik wil ons vertellen. Qu'il y a un peuple. Dat er is een volk. Que Dieu a préparé pour nous cette année. Dat God voorbereid heeft voor ons dit jaar. Je vais nous annoncer. Ik wil ons vertellen. Qu'il y a un mariage. Dat er is een huwelijk. Que Dieu nous annonce dat cette God année. ons voor dit jaar verkondigt. Ik ben jou komen vertellen. Il y a un travail. Dat er is een werk. Il y a un ministère. Er is een bediening. Il y a un mari. Er is een huwelijk. Il y a een man. une femme. Er is een vrouw. Il y a une élévation. Er is een opheffing. Dieu a préparé. Dat God voorbereid Pendant que Josué pleurait. Terwijl Joshua het huilen Josué ne savait pas. Joshua wist qu'il niet y avait un agenda caché de dat Dieu er een verborgen par rapport agenda à sa was. vie. Wat zijn leven betreft. Hij was aan het huilen. Maar in de kalender van God, in de agenda van God, het Jordaan stond erop. Het volk was er. Het beloofde land was er. Ik kom je vertellen. Terwijl je aan het huilen bent. Van dat man, van die vrouw, van die kinderen, van dat werk, van dat alleenstaandheid. Er is iets. Er is iets dat voorbereid was voor jou. Voor dit jaar 2015. Dat is Gods woord. Joshua wist niet de verborgen agenda van God. Hij zag de verdwijning van Mozes. Maar er was opheffing voor hem. Er was een volk voor hem. Ik vertel je. Er is een volk die op jou zit te wachten. Ik vertel je. Er is een werk die op jou zit te wachten. Ik vertel je. Er is een bediening. Ik vertel je. Er is een vriend. Er is een vriend voor jou. Er is iemand die jou lief heeft. Joshua was aan het huilen. Maar God huilde niet. God keek naar de agenda. Hij zag Mozes is voorbij. Zodat jij, omdat jij moet nu die volk het Jordaan laten oversteken. En naar het land brengen waar ze heen gaan. Ontmoediging zou jou ontmoedigen. Oh, ik heb gevraagd in 2014, maar ik kreeg niet. Terwijl je aan het huilen bent. De ware coach is gekomen. Hij zegt, kom. Je moet oversteken. Je moet 2015. Je moet naar 2015 gaan. Je moet naar 2015 gaan. Steek 2015 over. Hij zegt nu. Alle plekken waar je je voet zo zal zetten, geef ik aan jou. Zoals ik dat tegen Mozes zei. De belofte die bij Mozes was, is ook naar Joshua gekomen. Laat me tot je zeggen. Degene met wie hij was, ook al had hij geld, ook al had hij ook al was hij beroemd, hij weet dat de belofte die bij hem was, je hebt het meer dan dat. Omdat God zei in Joshua, ik zal met je zijn, zoals ik met Mozes was. Ah, quelle parole! Oh, wat een woord! Quelle parole! Wat een woord! Quel message! Wat een boodschap! Dieu dit à Josué! God zei tot Joshua, je croyais à Dieu. Je croyais ik geloofde que Dieu allait dire, dat u zou zeggen, Joshua, Moïse accueilli, Mozes is il a gered, accueilli. de beloften zijn ook weg. God a
Jullie zullen het belofte land niet ingaan. Ik dacht dat God zou zeggen. Joshua, ga, blijf huilen. Ga 14 dagen. Maar luister wat God zegt. Hij vernieuwde de belofte. Hij zei wat Mozes had. Ik zal met je zijn. Op dezelfde manier dat Mozes was, zal ik met je zijn. Wat betekent dat? Als je op het werk was en je was het kwijt, je zou een dubbele portie krijgen. Als je een huwelijk had en je was het kwijt, je zou een dubbele portie krijgen. Als je bediening was, als je de salving was, als je de kinderen was, als je het land was, alles wat je nodig hebt, God is jou komen vertellen dat je niet alleen bent. In 2015, ik zal met je zijn. Zoals ik met Mozes was. Ik zal met je zijn. Ik ga met je praten. Ik zal met je lopen. Ik zal je gebruiken. Zoals ik Mozes gebruikt heb. Ik zal je zegenen. Zoals ik Mozes gezegend heb. Ik zal met je zijn. Zoals de beschermer van Mozes. Oh, wat een woord! Wat een woord! Wat een woord! God wil verzekeren. Hij wil het verzekeren. Hij wil Joshua verzekeren. Ook al willen de mensen van de kerk en jou niet. Maar ik zal met je zijn. Zoals je met Mozes was. Oh, pastor is mij niet komen opzoeken. Maar God zei, als de pastor jou niet komt opzoeken, maar God zei, ik zal met je zijn. Zoals je met Mozes was. Als de ouderling niet komen, ik zal met je zijn. Zoals je met Mozes was. Als de man niet is, ik zal met je zijn. Als de vrouw er niet is, ik zal met je zijn. Als er geen geld meer is, ik zal met je zijn. Zoals ik met Mozes was. Manda Yabasa. Samaloko Sata. C'est la parole de Dieu. Dat is Gods woord. Je serai avec toi. Ik zal met je zijn. Ik zal met jullie zijn. Daarom zei Jezus. Hij zei tegen de discipelen. Laat jullie hart niet in het zorgen maken. Maak jullie geen zorgen. Geloof in mij en geloof in God. Want ik ben gegaan om een plek voor te bereiden voor jullie. Want waar ik zal zijn, zullen jullie ook zijn. En Jezus zei, ik zal jullie nooit verlaten. Ik zal jullie nooit verlaten. Ik zal met jullie zijn. Elke dagen van jullie leven. Tot het einde des tijds. De belofte dat Elohim aan Mozes gaf, dat heeft Jezus ook aan ons gegeven. Ik zal met jullie zijn. En anderen denken, oh, laten we eten, maar die dingen zijn sterk. Het heeft me 1 maand gemaakt om dat kleiner te maken. Ik zal met je zijn. Als mensen jou niet willen, hij zal met je zijn. Als mensen uitlachen, hij zal met je zijn. Als mensen je niet willen kennen, hij zal met je zijn. Als mensen je haten, ik de Heer, ik zal met je zijn. Als er geen werk is, God zal met je zijn. Hij zei dat tegen Mozes. En vertel ze. Celui qui s'appelle Jésus. Hij die heet ik ben. Je suis celui qui suis. Ik ben degene die is. Oh, 2014, iedereen heeft mij verlaten. Waarom dan? Maar 2015, je hebt een goede. Je hebt een man van het huwelijk. Hij die je nooit laat. Hij die je nooit laat. Hij verlaat je nooit. Hij haat nooit. Hij gaat je nooit verlaten.